Zouden ze in Iran ook ijsberen hebben? Verhoek is er in ieder geval heel goed in. Droom, dat is één van mijn dromen. Om een zangeres te worden. En nog één droom. De andere droom is dat ik ooit als een mensenrechtenactivist word. En samenwerken met de Amnesty. Ik had de jury afgelopen tijd op de tv gezien. Dus ik ben een beetje gewend met zo'n kritiek of zo'n beoordeling. Maar ik hoop dat ik kan doorgaan. Goedemiddag. Hallo. Goedemiddag. Je moet even helpen met je naam, want we weten niet hoe we het uit moeten spreken. Het heet Furuk. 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 Danishmand. Danishmand, dat is een Persische naam. Persische naam? Ja. Okay. Ben je daar ook geboren of ben je Nederlands? Ik ben geboren in Iran. Oké. Okay. Ja. Wat ga je zingen? Ik wil graag een nummer van After Forever groep zingen. Het nummer heet Eccentric. Oké. Okay. Ga je gang. Ga je gang. What do they see? When they look at me, who are they to judge me? If they never try to see me, the person to hate, the only left out. Can't believe how they can be so mean. If they could feel the brutal sting. Wil je alsjeblieft stoppen? Stoppen? Ja, het bereikt niet wat je moet bereiken. Dat zie je wel. Oh, kunt u niet het land op? Met een komische hek. Maar waarom? Journey. Hey Journey, wat vind jij ervan? Want jij bent zo stil. Ik zie geen enkele reden om zo te reageren, behalve dat ik vind dat die mevrouw niet zingen kan. Ik vind het hoogst merkwaardig dat ze dat zelf niet hoort. Nee, ik denk niet dat ik heel erg slecht zing. Nee hoor! Nee, joh! Ik ga je eigenlijk. Jongens, ik moet. We moeten Gordon in deze overroelen. Want het was net niet goed genoeg voor de volgende ronde. Maar wat zijn de redenen? Dat u niet kunt zingen. Nee, dat kan ik een beetje begrijpen. Ik zou de zangleraar niet betalen. Wat lijkt op een carrière, dat zit er niet in. Systeem en musicaliteit. Haal die vrouw weg hier. Haal hem weg. Zeg nooit nooit, maar de kans is niet erg groot. Verlos eruit de lijden. Wilt u niet weg? Wij nemen afscheid. Het wordt nu gevaarlijk voor Gordon's gezondheid. Vraag ons op het lobel werken tijdens de jacht. Oh, mijn buik. Dankjewel, man. Jee. Zo slecht zing ik toch niet? Ja, volgens mij Gordon begon te lachen en daarna, ja. Ik heb me dood gelachen. Ik zweer, ik heb gewoon een hartinfarct met die vrouw. Ze wachten gewoon niet dat ik mijn liedje gewoon afmaak, vanaf het begin. Maar die vrouw ging gewoon door. Ik ben boos op Gordon. Als hij echt heeft zo'n rol gespeeld, dat moet mij belachelijk maken. Ja, daar ben ik boos op. Okay.